Een van de cruciale partijen is Kwallenmierskip Friese Poort. Ze wonen duidelijk eens voor in juli en hebben die nou dus kregen. Nou, dat is een hele wichtige stap en ben ik heel blij dat die duidelijkheid er nou is. We beschouwen wel eens stap 1. En stap 1 is een hele wichtige stap, omdat komt stap 2 sowieso net. Maar stap 2 is met name dus hoe de gemeente hierop reageert. Het college van burgemeester en wethouders had het akkoord juist te jong kregen. Ze willen Joet net voor de camera reageren en lieten het bij de volgende reactie. We begrijpen dat de marktpartijen er onderling uit zijn. Dat is een mooie stap. Duidelijk is ook dat zij aandachtspunten hebben voor de gemeente die buiten de afgesproken kaders vallen. De brief gaan we goed bestuderen en bespreken deze in het college. Woensdag zal de gemeente erover praten. Om de rietsleden de documenten nog net ha, willen ze ik nog net reageren. Datzelfde geldt voor de Cambuur directie. Bij supportersclub Kern van Cambuur is er wel blijdschap. Ze kwamen verleden week nog in actie om de situatie toen nog morgen vastlieken. Dit is natuurlijk een eerste stap. Hè. Het staat hartstikke vast. Nou, we hebben vorige week die brieven geschreven, zowel naar het gemeentebestuur als naar de provincie. En nou ja, misschien heeft het toch wat losgemaakt. En we zijn hartstikke blij dat er een volgende stap is. En dat in ieder geval de investeerders en de bouwers met elkaar rond de tafel zitten en ja, tot een compromis zijn gekomen. En we kunnen in ieder geval nu weer een volgende stap maken en verder.